dance me the big bill, 'cause I've been waiting for the longest time. I want you to come back. Wat heeft ze nou om je nek hangen? Dit komt uit Spanje. En dit is daar een hype in discotheeks en dergelijke. En voor je wijnglas en je hebt je twee handen vrij. Voor extreem luie mensen eigenlijk. Ja, natuurlijk. Ja, je wijnglas gewoon vasthouden, dat is natuurlijk zo 2016. Maar wat wel helemaal 2017 is, is het Wijnfestival Rijp. Dit jaar voor het eerst wordt georganiseerd op het voormalig Hofpleinstation. Ja, we lopen nu op het perron. Dat is dus het oude treinperron. Hier vind je dus wat wijnbedrijven. Maar voornamelijk ook de verschillende restaurants waar je kleine gerechtjes kan kopen. En wat vinden jullie nou van Hofplein als plek voor dit festival? Ja, superleuk. Echt heel leuk. Ja. Ja, gewoon intiem. Het is een plek waar je normaal gesproken niet op kan. Dus dat maakt het denk ik extra bijzonder. Ja, toen deze plek op ons pad kwam, dachten we, ja, dit moet het gewoon zijn. Het organiseren van een festival op een dak brengt heel veel uitdagingen met zich mee. Want zie maar alles maar boven te krijgen. Ik denk wel dat het zeker de moeite waard is. Barbara organiseerde met haar bedrijf Wijnwijven al proeverijen waarmee ze ook op festival stond. Zo ontstond het idee voor een evenement. Ik hou zelf ook heel erg van festivals en zodoende, ja, Rotterdam had nog geen wijnfestival. Dus ja, 1 en 1 is 2 dan natuurlijk om dat dan zelf te gaan doen. Het werd ook tijd dat we in Rotterdam een wijnfestival kregen. En niet een festival waar ook wijn was. Hele mooie locatie. En geïnteresseerd publiek. En dat merk je nu ook. Mensen willen weten, willen dingen weten. Achtergronden, achter wijnen. Willen veel proeven. Je gaat langs alle steentjes. Je vraagt om een mooi flesje wijn. En ja, je geniet er gewoon van. Het is echt gewoon proeven. Nou ja, kijk, als je overal gaat proeven, dan kom je wel op platzuipen terecht natuurlijk. Hè? Dat is heel simpel. Maar hou het een beetje in toon, want we gaan nog met de wagen weg. Dus uw alcoholpromillage nog niet zo heel erg hoog? Nou, nee, ik weet niet wie de bom is van ons. Dat moeten we nog uitzoeken. Maar we hebben wel heel veel van die festivals. Hebben we er nou nog eentje nodig? Ja, ik denk dat je eerlijk gezegd niet genoeg festivals kan hebben. Ja, het is natuurlijk weer onwijs Rotterdams. Op een plek waar je het niet verwacht. Gewoon weer een onwijs gers festival waar je lekker wijntjes kan drinken. Oestertjes kan eten. Het is gewoon een culinair hoogstandje. Ja, super tof. Het is wel heel tof om hier rond te lopen, zeker. Ja, als je dan ziet wat je allemaal hebt neergezet, dan ben je best wel een beetje trots. I've been waiting for the longest time. I want you to come.